Ik ben opgegroeid op het platteland en ik was tip door een collega, oud collega van mij, die zei van misschien is dit wel wat voor jou. Functie als rayonbeheerder bij het wetenschap. Zo heb ik me er wat in verdiepen in het wetenschap en dat trok mij wel het boetenleven. Nou, ik dacht dit is wel wat voor mij. Als rayonbeheerder bestaat mijn werk voornamelijk uit de waterhuishouding. Dat houdt in het op peil houden van het gebied. Bij hevige regenval zorg je dat het water vlot afvoert en bij droogte er meer water in te letten vanuit de boezem en zorg je dat het water bij iedereen terugkomt die het water nodig heeft. Mijn mooiste moment, ja, ik denk dat het voor de heel soort mensen helemaal niet een mooi moment is, maar voor mij weer de oude december, maar de droogte weer een heel goed leermoment als nieuwe rayonbeheerder om het gebied goed inzichtelijk te krijgen, waar de knelpunten zitten en waar wat meer aandacht vraagt. Dus dat was voor mij tot nu toe een van de leukste momenten die ik bij het wetenschap gehad heb. Ik werk hier nog net zo lang bij het wetenschap, maar dat ik zorg naar de cultuur die er heerst, is het iedereen wel heel betrokken bij het werk wat die moet worden. Ik werk hier soort samen met een oudere rayonbeheerder en hij probeert het zijn kennis over te dragen op mij, om voor mij een goede rayonbeheerder te maken. Mijn werkomgeving bestaat vooral uit het boetenwezen en het kantoorwerk, zeer variërend, maar dat maakt het natuurlijk leuk. Op kantoorwerk het is vooral administratief en het uitlezen van de gemalen en de geautomatiseerde stuwen. Daar kunnen wij ons zien waar er te min water is of te volle water. En dan geven we het veld in en dan kunnen we het in en al verhoren wat nodig is om de waterhuishouding. En dat is het leuke aan het rayonbeheerderschap.